Hallo, wij zijn Klaasje, Frit en Diva. En samen wonen we in een camper en trekken wij zo vaak als we kunnen op uit. Wil je dat ook zien? Nou, abonneer je dan en blijf het mee. Hi, dit is Frit van Diva on the Road. Klaasje zit aan de andere kant van de camera, dus die is er wel degelijk hoor. En Diva ligt onder de tafel te slapen. Maar dit is ook een andere vlog dan andere keren, want we reizen nu niet, het is geen reisverslag. Maar we willen onze vlogs nog mooier maken en verrijken met nog mooiere beelden. En onlangs zag ik een leuk filmpje waar een wildcamera in genoemd werd en gebruikt werd. En dat vond ik echt zo leuk dat wij er ook eentje hebben afgeschaft. En wel deze. De Easy 60 Camouflage, oftewel de Camouflage Easy 60, zoals het heet. Easy staat in Nederlands geschreven EZ. Een hele mooie camera met diverse sensoren en een mooie lens. Kan ook in de nacht zien uiteraard. Het is een wildcamera en met een mooi menu om helemaal uit te kunnen lezen. En omdat hij wifi heeft, kun je hem gewoon ophangen en met je telefoon uitlezen op afstand. Maar het is nog niet zo makkelijk hoor. Want de eerste nachten dat wij hem ophangen zag ik wel dezelfde konijnen lopen, maar de camera niet. Overdag zag je wel een paar dingetjes. Nou, dat was weer niet de bedoeling. Kijk maar eens. Zo zie je maar dat het best wel lastig is om leuke dingen te filmen. En langzaam maar zeker, dan leer je de dingen een beetje beter kennen. En dan weet je ook hoe je en waar je moet ophangen. En daar ben ik nog steeds geen meester in. Maar langzamerhand komen er wat meer beelden in. Punt alleen is, die beesten die poseren niet op goede plek. Kijk maar wat er nu weer misgaat. Of te vroeg, of te laat. En als je dan een keer een leuk beeld hebt van een leuk hert, wat krijg je dan, zeker in deze tijd, het vriest nog s'nachts 1 tot 4 graden, dat de lens bevriest. En dan zie je een heel wazig beeld van een hert, wat bijna pal voor de camera staat. Of juist een klein eindje weg, maar wat had het een mooi beeld kunnen zijn. Ook hiervan heb ik weer een voorbeeld, jammer genoeg. Dit is echt jammer, hè? En zie je die kleine witte stipjes? Dat zijn kleine konijntjes. Ja, nou zo zie je wel. Het kan heel vaak fout gaan. Maar laatst was er toch een mooi leuk hertje. En die komt zo dicht bij de camera dat hij het hele beeld volmaakt en verblindt. Och, och, wat jammer. Maar gelukkig zijn er ook wel hertjes en konijntjes die wel netjes voor de camera gaan staan. En even blijven staan, zodat ik er een mooi beeld van heb. Alsof ze het erom doen. Leuk hè? Dat was dus een heel leuk beeld van ons wild wat we hier hebben. En waar is dit dan? Nou, dit is bij campingplaats Stoutenburg. En campingplaats Stoutenburg, aan de achterkant daarvan, daar grenst het gewoon aan een lang weiland. En aan het einde daarvan, aan de zijkant, boswallen en zelfs bos. En hoewel je denkt dat zal niet veel gebeuren, zit dit allemaal op 20 meter, minder dan 20 meter van de eerste camper af. Dus joh, dit is eigenlijk helemaal niet ver weg. Die beesten komen heel dichtbij. Je moet alleen wel heel stil zijn, want bij het minste gerik zijn ze weg. En daarvoor heb ik dan zo'n camera. Overdag is er ook van alles te zien.
Dus kijk maar eens naar deze leuke poes. En alsof het niet genoeg is, loopt ze nog een keer terug ook. Dat was dan tot nu toe wat ik ervan gebakken heb. En ik hoop dat jullie het leuk gevonden hebben en dat jullie het leuk gaan vinden als we die de komende vlogs gaan verwerken, deze beelden. Net als een drone doe je een paar van die beelden tussendoor. En wij ook met deze wildcamera. Maar je moet ze wel eens zien te spotten natuurlijk. In ieder geval bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Doei!